Van harte welkom. Ja, het stemmen is al gedaan, daar hoef ik niet meer druk over te maken. Maar we gaan vandaag kijken naar clipjes. En die clipjes komen uit de derde halffinale van het LVK 2022. Al die deelnemers hebben zelf clips gemaakt en die gaan we ook voorstellen. Maar we gaan het niet alleen maar voorstellen aan die clips, we gaan het ook voorstellen aan de deelnemers. En dat doen we via deze ouderwetse videoverbinding. En in mijn beeld, daar zit Jurik van Doren, de Kemboet Wiert en de huurt bij de groep De Leste Drei. Jurik, stel me eens voor aan de groep De Leste Drei. Wem zijn dat? Oh ja, ik ga. Ja, wij zijn De Leste Drei uit Wiert. Drie vrienden, Tim, Erik en ik. En ja, wij zijn een jaar of 3 geleden begonnen met het maken van vastelovend muziek. En ja, daar zijn we eigenlijk mee doorgegaan. En met goed ook, want wie chic is dat we nou hier in de halve finale mogen staan van het LVK. En ja, wij maken onze eigen muziek. Achtergrond is... We maken allemaal ook andere muziek in de rock vooral. Rock'n'roll bandjes. Dus we noemen het vastelovend rock, zeg maar. En dat is een beetje onze stijl. Gezelligheid, sfeervolle muziek. Ja, nu is vastelovend is geen wedstrijd. De liedjes maken is eigenlijk ook geen wedstrijd. Maar wat is het hoogste wat je ooit bereikt hebt met het trio? Nou, in ons korte bestaan hebben we toch al 2 keer het Liedjesfestival in Wiert mogen winnen. En ja, vorig jaar hebben we ook deel mogen nemen aan het CMC, de coverwedstrijd. En ja, ik denk dat het toch voor ons al heel grote hoogpunten zijn, waar we heel groot op zijn, ja. Ja, en nu de halve finale van de LVK, dat is natuurlijk ook wel een hoogtepunt, hoor. Ja, zeker, ja. Ja dat had ik altijd nog geen eens meegemaakt. Ja, en nu is het zover, ja. Dat kent ze afstrepen. Het volgende trapje is de finale van het LVK. Durf je al een beetje aan te denken? Ja, kijk, dat zou geweldig zijn. Maar we rekenen nergens op en we zien wel hoe het eindigt. Maar ja, wie chic zou dat zijn? Daar mogen je van dromen in ieder geval, ja. Daar mocht ze van dromen. Even naar het clipje. Wat gaan we allemaal zien dadelijk in dit clip? Dagen op uitgegangen, toen dat nog enigszins kost onder de coronamaatregelen. En ja, sfeervol onderweg op paard. We gaan verschillende plaatsen af. Binnenwiert, Boetewiert. En ja, gezelligheid. Dat is het thema, zeg maar. Wij vullen ons goed. Je vult een goed, dat is ook gelijk de titel van het liedje wat ik ga aankondigen. We gaan kijken naar de eerste clip van vandaag. Uitkomend voor Wiert, De Leste Drei en V. Veulen ons goed.